Hallo allemaal, welkom bij deze video tutorial van Marco van Dijk, fotografie, professioneel fotograaf uit het zuidwesten van Nederland. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je op een eenvoudige manier foto's kunt verscherpen in Photoshop. Je kunt dat natuurlijk doen in allerlei programma's, ook in Lightroom, maar ik zal je laten zien hoe ik het heel vaak doe in Photoshop, omdat ik dat een hele prettige en effectieve manier vind van het verscherpen van foto's. Het is heel eenvoudig, dus kijk met me mee. Dit is een basisfoto. Ik zal hem even terugzetten tot zoals ik hem standaard bewerk. Oh. Dit is de foto van de Big Ben in Londen. Het is een RAW versie. Ik heb de schaduw even iets geopend, de hoge lichten iets teruggedraaid en de lenscorrecties ingevoerd. En daarna heb ik de foto geopend in Photoshop. Dat gaan we nu doen. En die zet ik even op standaard. Op 0. Dit is gewoon een basisfoto, een rollfoto die je kunt gaan verscherpen in Photoshop. Hoe doe je dat op een eenvoudige manier? Nou, hier zie je de achtergrond, de background, en die kopieer ik met Command-J of Control-J op een Windows PC. Ik zorg ervoor dat ik op de gekopieerde laag sta, layer 1, laag 1, en ik ga naar Filter, ik ga naar Other en ik kies voor High Pass. En hij staat eigenlijk gelijk al goed. Je kunt door de radius hier zo te verhogen, de slider gaat dan naar rechts, het schuifje gaat naar rechts, kun je meer of minder detail geven. Hoe meer naar rechts, dus over hoe meer de radius is verdeeld, hoe scherper je foto uiteindelijk wordt. Maar dat is natuurlijk niet altijd beter, want je moet ergens een balans vinden. Mijn ervaring is dat je meestal zo rond de 3 vrijwel goed zit. En dan klik ik op oké. Okay. Dan blijft die foto nog grijs. Je ziet wel welke details er scherper zullen worden weergegeven. En dan kun je hier door dit kadertje te openen, standaard staat hij natuurlijk op normaal, kun je kiezen voor overlay, soft light of hard light. Hard light is echt een harde verscherping. Ik zal even inzoomen tot 100%, want zo moet je eigenlijk altijd kijken als je aan het verscherpen gaat. En dan soft light is iets zachter. En dan heb je nog overlay. En hier met opacity en fill kun je ook nog spelen. Kun je de verscherping ook wat minder maken of wat meer als je het te weinig of juist niet te weinig vindt. Dit is de manier zoals ik vaak gebruik om de foto's te verscherpen. En als je klaar bent kun je ervoor kiezen om de lagen samen te voegen. Nou, met shift selecteer je ze allemaal. Rechter muisknop. Merge layers. En de foto is verscherpt. Het hoeft niet, maar het is een manier om het te doen. Deze foto kun je gewoon opslaan bij file en dan save for web of save as of save. En dan wordt de foto opgeslagen en dan kun je er mee doen wat je er altijd mee doet. Ik hoop dat je het een leerzame tutorial vond. En volg mij op mijn YouTube kanaal Marco van Dijk Fotografie. En ik hoop je de volgende keer weer terug te zien. Doei doei!